Eerste Zeeuw overleden aan het coronavirus. Het is vrijdag 20 maart. Dit is Zeeland Nu. Enorme inzet om nieuwe besmettingen te voorkomen. Corona spelbreker bij bruiloften. En vandalen gaan tekeer in kerkgebouw. Dag dames en heren, de eerste Zeeuwse patiënt met corona is gisteravond overleden. Het gaat om een inwoner van Tholen die in een zorginstelling woonde. In totaal zijn er in Zeeland 13 nieuwe bevestigde besmettingen bijgekomen, waarvan nu ook een aantal in zorginstellingen. 2 andere ouderen en 3 medewerkers. Er wordt van alles aan gedaan om meer besmettingen te voorkomen, zeggen betrokkenen. Dat onze medewerkers beschermende maatregelen moeten treffen. Dat betekent dat ze een schort met lange mouwen aan moeten trekken, handschoenen moeten, mondkapjes moeten gebruiken, waar nodig ook beschermende brillen op moeten stellen. En dat zodra ze weer weggaan in na het contact met de cliënt, dat allemaal weer afgedaan wordt en ze zich weer goed wassen en voordat ze met anderen contact hebben. Bij het hoofdkantoor van de SWRZ staat verslaggeefster Marieke Kerklaan. Marieke, het nieuws dus van die eerste Zeeuwse doden door corona. Wat weten we? Ja, het is triest nieuws natuurlijk, Ariane. Ger van der Velde, de burgemeester van Tholen, heeft ook al gereageerd. Heeft haar medeleven uitgesproken richting familie en nabestaanden. Ja, wat we weten is dat het een oude vrouw of man was die dus inderdaad verbleef in een zorginstelling op Tholen. En wat we verder ook weten, en dat is misschien een beetje cru om te zeggen, is dat deze persoon stervende was. Eigenlijk al een hele slechte gezondheid had. En nu dus ook besmettingen in zorginstellingen. Hè? 2 andere ouderen en 3 bij medewerkers. Die besmettingen, wat betekent dat nu? Ja, je zag het net al in dat korte filmpje. Hè? Vergaande maatregelen bij patiënten, bij cliënten bij wie het dus is vastgesteld, dat coronavirus, isolatie en ook voor de medewerkers compleet in pak. Ja, en het gaat natuurlijk nog verder. Het kabinet heeft gisteren ook besloten geen bezoek meer aan mensen die in zorginstellingen verblijven. Dus geen bezoek meer aan opa, oma, ooms of tantes. Ja, en dat valt zwaar, zowel bij familie als bij de ouderen zelf. Is moeilijk. Ja. Ja, het is ontzettend moeilijk voor ons tweeën of voor anderen, voor iedereen een beetje meer allemaal. Voor iedereen is het moeilijk en ik denk dat het ook nog wel langer gaat duren dan tot 6 april. Verzorgingstehuis De Wieken in Zierikzee. Hier kom je als bezoeker na vandaag echt niet meer in. En dat geldt voor alle verzorgingstehuizen in Zeeland. Sinds gisteren zitten die allemaal op slot. Om verdere verspreiding van het coronavirus tegen te gaan onder de meest kwetsbare groep, de ouderen. Alleen in zeer bijzondere situaties is er een uitzondering mogelijk. Waar u dan aan kunt denken is bijvoorbeeld op het moment dat een van onze cliënten stervende is. Dat natuurlijk een situatie is waarin het wel belangrijk is dat de familie nog contact kan hebben met de naasten en dat er afscheid genomen kan worden. Ja, hele ingrijpende maatregelen dus. Marieke, er zijn dus ook weer besmettingen bijgekomen. Hè? Zet de aantallen op een rijtje alsjeblieft. Ja, dat klopt. Er zijn vandaag 13 nieuwe besmettingen bijgekomen. Dat brengt het totaal op 50. Let wel, hè, dat is het topje van de ijsberg. Er wordt alleen nog maar getest bij zeer kwetsbare mensen. Maar ook bijvoorbeeld bij mensen die in de zorg werken. En dan nog de situatie op de IC's, de intensive cares van de ziekenhuizen. Zorgzaam liggen op dit moment 3 mensen met het coronavirus op de IC. Bij het ADRZ gaat het om 4 en het ADRZ gaat ook opschalen. Het aantal bedden op de intensive care in Goes wordt uitgebreid. Het waren 12 en er komen er 6 bij. Ook wordt de beademingsapparatuur van het ziekenhuis in Vlissingen overgebracht naar de IC-afdeling in Goes. Ze kunnen het nu nog goed aan, zegt een woordvoerder. Maar ze willen goed voorbereid zijn op de drukte die mogelijk gaat komen. Ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen heeft op het moment 8 IC-bedden. Daar wordt nog niet opgeschaald. Wel zijn alle voorbereidingen gedaan, mocht het dit weekend alsnog nodig zijn, aldus de woordvoerder daar. Nederlanders die de Belgische grens oversteken om daar te tanken riskeren een boete van €4.000. In België geldt een zogenoemde lockdown, wat betekent dat er geen mensen meer van buiten België het land in mogen. Dus Zeeuwen die gewend zijn om over de grens wat goedkoper te gaan tanken, omdat dat vele euro's scheelt, mogen dat nu dus niet meer. De politie houdt streng toezicht en waarschuwt dat mensen die toch in België proberen te tanken een enorme boete dus van €4.000 kunnen krijgen. Je mag trouwens überhaupt als Nederlander België nu niet
meer inrijden. De politie controleert op gele Nederlandse nummerborden. Je mag alleen België in als je een verklaring van je werkgever op zak hebt dat je echt in België moet zijn voor het werk. Het zal je maar gebeuren. Maandenlang ben je bezig met het voorbereiden van de grote dag. Maar dan gooit de coronacrisis roet in het eten en wordt de grote dag eigenlijk heel klein. Het overkwam Annerie de Putter en Pieter Viret uit Hoek. Hartelijk welkom, ouders, familie, vrienden in een zeer afgeslankte vorm. Annerie en Peter hadden zich hun bruiloft iets anders voorgesteld. Want naast trouwen voor de wet stonden ook een huwelijksinzegening in de kerk en een feest op de planning voor vandaag. Maar door de coronacrisis bleef slechts een sobere huwelijksvoltrekking in het gemeentehuis van Terneuzen over. Toch straalde het paar van oor tot oor. Wat is daarop, Annerie, jouw antwoord? Ja. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand der gemeente Terneuzen dat het huwelijk tussen Annerie en Peter hiermede is voltrokken. Wel eerst 95 dag vastnijdt, maar het aantal is behoorlijk afgeslinkt. Ja, dus ja, te doen ben je een klein aantal nog. Ja. Dus. En ga je dit nog een keertje inhalen? Ja, zeker. Ja. Dan ga ik het volledige plaatje nog een keer overnieuw doen met de voltallige groep. Klopt, ja. De trouwambtenaar wou ook nog eens opnieuw komen. Dus. Ja, dat is wel fijn. Dat is superleuk. Veel sectoren worden deze dagen hard getroffen door het coronavirus. In de visserij en de transport gaat het al jaren niet goed. Maar opvallend genoeg lijken de klappen voor bedrijven die vis vervoeren tot dusver mee te vallen. Corona of niet, de vrachtwagens van Zeeuwse vistransporteurs blijven voor een groot deel rijden. De lading gaat naar supermarkten en viswinkels in Nederland, maar ook naar landen als Frankrijk, Italië en Spanje. Landen die volledig op slot zitten vanwege het coronavirus. Italië is natuurlijk een heel groot risico misschien. Alleen de chauffeurs die doen het hele jaar door en die weten het risico en die gaan er goed mee om. Om in die landen te mogen rijden hebben de chauffeurs wel de juiste papieren nodig. Zoals in Frankrijk, waar al meerdere vrachtwagens van het bedrijf zijn gecontroleerd. En toch merkt het bedrijf wel dat het een stuk rustiger is dan normaal. Ik denk dat we deze week minimaal 25 of 30% minder werk hebben. En dan ga je toch de charters die voor ons rijden, ga je toch een beetje uitplannen. En dan ga je meer zelf doen. Dus op dit moment staat er niks stil. Dat is het belangrijkste. Cotra zegt niet direct in de financiële problemen te komen, omdat het bedrijf genoeg vet op de botten heeft. Maar de crisis moet niet te lang gaan duren. Ja, het is wel beangstigend. En tuurlijk wel. Ik maak me zeker zorgen. Maar ik hoop wel dat we over een bepaalde periode, ik hoop 3 maanden, dat het hoogste punt bereikt is. Alle voorstellingen afgezegd, het personeel naar huis en het theater op slot. Dat is de realiteit van vandaag. Een scenario wat Frans Lievers, directeur van de 3 grote schouwburgen in Zeeland, nooit had kunnen bedenken. De afspraak is buiten, want niemand mag nog in de 3 schouwburgen van Zeeland theaters naar binnen. En dat komt hard aan. Rampzalig. Dat is buitengewoon rampzalig en ook iets waarover je absoluut nooit geen rekening mee hebt gehouden natuurlijk. Dat is desastreus voor de artiesten, voor de bezoekers en ook voor de medewerkers. De klap komt ook hard aan bij de kleinere theaters van Zeeland. Het seizoen is denk ik over dit jaar. Ik kan me niet voorstellen dat het zo afgeschaald wordt dat we over een maandje weer vrolijk theatervoorstellingen brengen. Ondanks dat alle voorstellingen zijn afgelast, krijgt de neef vooral positieve reacties. Hoe gek het ook klinkt, de reacties die we krijgen, veel meer saamhorigheid, begripvoller. Dus dat zijn eigenlijk weer de mooie kanten, ik kan het niet anders zeggen. En aangeschoven is collega Martijn van der Werf. Martijn, ondertussen zie je tijdens deze crisis, ook op social media, dat Zeeuwen van alles doen om het gewone leven toch een beetje aan de gang te houden. Hè? Ja, soms zijn het ook noodzakelijke stappen. Zo zijn de Zeeuwse scholen begonnen met het uitdelen van leenlaptops. Ja, als iedereen eens thuis moet werken of thuis onderwijs moet krijgen, heb je niet voor heel het gezin soms een laptop op de plank liggen. Dus de scholieren kunnen nu een laptop ophalen, zodat het onderwijs in ieder geval niet stil komt te liggen, zoals hier. Maar ondertussen, je moet toch ook naar de winkel, hè? Je moet boodschappen doen en dan opeens dan sta je in de supermarkt of bij een bakker en dan is het hartstikke druk. Ja, ik denk dat we het alle 2 al mee hebben gemaakt. Nu heeft een bakker op Walcheren daar iets op gevonden, een drive-thru bakkerij. Kennen wij eigenlijk alleen van het fastfood, maar nu dus ook voor gezondere voeding. Je kan in Middelburg gewoon een terrein oprijden en dan wordt de bestelling gewoon op de achterbank geplaatst. En dat is een succes, zagen wij. Vandaag dan toch. En 1 had gewoon een speciale boodschap voor ons.
makkelijk, veilig en snel. En ik heb even een bestelling voor mijn opa en oma gehaald. Die ga ik zo afgooien, want ja, ik wil één ding wel meegeven. Let goed op je grootouders. Dat zijn de risicogroepen, die moet je gewoon voornamelijk binnenhouden en helpen, denk ik, op dit moment. Ja, want niet alleen die grootouders. Ja, ik denk, Martijn, meer mensen zitten nu alleen thuis, hebben toch wat hulp nodig. En je ziet overal initiatieven ontstaan. Ja, de belangrijkste is nu van vandaag dan toch om ouderen een kaartje te sturen. Dat is nog wel de meest simpele initiatief trouwens. Want ze zitten natuurlijk nu opgesloten in het verzorgingshuis of het verpleegtehuis. Er is ook een leraar Nederlands. Die heeft zijn leerlingen de opdracht gegeven om voor het vak Nederlands dus een brief te schrijven aan de ouders. Kunnen ze een cijfer voor krijgen. Ouderen zijn er ook blij. Maar er is ook een leraar, Richard Driedijk uit Leeuwendorp. Die deed gisteren een oproep aan zijn leerlingen. Ga tekenen voor de ouderen bij ons in het dorp die in het verzorgingshuis de Kraaiert zitten. En toen hij vanmorgen de brievenbus opende, zag je dat het een best wel groot succes was. Ongelooflijk. Wat ontzettend fijn dat jullie zo je best hebben gedaan. Wauw. Arie, dus wij kunnen niet achterblijven. Dus alle namen staan al erop van de collega's. Alleen die van jou nog niet. Dus die moeten er nog even bij en dan doe ik hem daarna even op de post. Goed idee. Ik ga even een pennetje zoeken. Na de uitzending ga ik het doen. Gelijk. Dankjewel. Ander nieuws in Zeeland. De 3 wethouders van de nieuwe coalitie in Veren zijn gisteravond toch geïnstalleerd. Omdat er geen publiek en pers bij mocht zijn vanwege de corona, was dat alleen te zien via een live-uitzending op de website. Andere partijen in de gemeenteraad hadden geprobeerd om de installatie tegen te houden. Omdat door die coronacrisis niet veel mensen bij de installatie en ook de discussie over de bestuurswisseling konden zijn. Maar omdat onzeker is wanneer die gelegenheid dan wel komt, ging de installatie toch door. Het rommelt in de Veerse politiek. Lokale partij DTV zei een paar weken geleden het vertrouwen op in coalitiepartners SGP ChristenUnie en VVD. En gaat nu verder met CDA en Partij van de Arbeid GroenLinks. De politie heeft een verdachte opgepakt voor ravage in de Middelburgse kerk de Morgenster, waar vandalen voor vele duizenden euro's aan schade hebben aangericht. Ze zijn in de kerk tekeer gegaan met verf en biljartballen. En daarbij raakte ook een uniek orgel beschadigd. Het kerkgebouw wordt al enige tijd niet meer als kerk gebruikt en dient voornamelijk als opslag voor de kledingbank. De politie zegt nog meer verdachten op het spoor te zijn en roept hen op om zich vrijwillig te melden. Het was een bewolkte eerste lentedag, goed genoeg om erop uit te trekken. Alhoewel, op sommige plekken zag je toch ook wat regenbuitjes. De komende dagen wordt het beter. We gaan een redelijk zonnig weekend tegemoet. En tot zover deze Zeeland Nu. Kijk voor het laatste nieuws in Zeeland op onze site en ook op onze app. Alvast een fijn weekend.